enorm onder de indruk. Zelf ben ik eigenlijk een beetje geraakt door de grootte hiervan. Je weet het wel, je hebt de tekeningen gezien. Maar als je er dan ineens in staat, is dat wel even, nou ja, keer 20, letterlijk en figuurlijk. 200.000 liter water is er besteld en ook inmiddels afgeleverd om het hier goed te laten overstromen, om het hoogwater te voelen, letterlijk en figuurlijk. We gaan het zelfs laten regenen, 10.000 liter water.